Paulo, muito bem-vindo. Heel hartelijk welkom weer opnieuw. Ja, Essa, essa, essa goedenavond. u- Boa noite. Essa última mensagem do ano, de laatste preek voor ons dit jaar. Ja, Wat, wat was het een mooie jaar met jou? Como foi um ano legal com você? oké. Ja, ja, hetzelfde ook voor mij. Para mim também foi legal. É o mesmo para mim. Ok, nós vamos começar essa noite e o pastor Paulo vai falar sobre a gente enxergar o mundo espiritual, como que a gente faz para enxergar. E eu vou passar a palavra para ele já, para ele começar. We gaan vanavond het hebben over de geestelijke wereld, hoe kun je dat zien? En ik geef u nu gelijk het woord. Oké. Ja, ik ben heel blij om weer hier te zijn, om met jullie gedachten te delen over het thema geestelijk zien leren. Eu estou muito feliz de estar com vocês aqui e nós vamos tratar do tema enxergar espiritualmente. Ja, ik wil graag beginnen met een tekst vanuit Paulus, vanuit Efeze 1, vers 18 en 19. Eu quero começar com Paulo em Efésios 1, 18 e 19. Ja, Paulus bidt hier verlichtende ogen van uw hart, zodat u weet wat de hoop is van zijn roeping, van de rijkdom is van de heerlijkheid, van zijn erfenis in de heiligen, en wat de overweldigende grootheid van zijn kracht is voor ons, de gelovigen, naar de werkzaamheid van de kracht van zijn sterkte. Paulo está orando aqui, iluminados os olhos do vosso coração, para saberes qual é a esperança do seu chamamento, qual a riqueza da glória da sua herança nos santos, e qual a suprema grandeza do seu poder para com os que cremos, segundo a eficácia da força do seu poder. Ja. We hebben allemaal ogen om de zichtbare wereld te zien en waar te nemen. Todos nós temos um olhar para perceber o mundo espiritual, o mundo visível, desculpa. Ja. Uhum. We hebben ook ogen van het hart om de onzichtbare dingen waar te nemen. Nós também temos os olhos do coração para perceber as coisas invisíveis. En dat noemt Paulus hier ook sommige dingen. Hoop, rijkdom van heerlijkheid in de heiligen. E Paulo ele está falando sobre isso, sobre a esperança da glória, da riqueza da glória, a herança dos santos. Ja. Overvloedige grootheid van zijn kracht aan ons. E a suprema grandeza do seu poder para conosco. En kracht van zijn macht. E poder da sua força. Dus we hebben ogen nodig om deze dingen te zien die we kunnen niet zien met de natuurlijke ogen. Então nós temos olhos para, nós precisamos de olhos para enxergar aquilo que a gente não enxerga com os olhos naturais. Paulus noemt hier ogen van het hart en hij bidt daarvoor. Paulo ele ora pelos olhos do coração. Waarom bidt Paulus voor zijn gemeente? Por que Paulo ora pela sua igreja? Waarom bid ik voor jullie in Brazilië? Por que eu também oro por vocês no Brasil? De gemeente van wedergeborenen christen is gered van de zonde en dood. A igreja dos novos convertidos, dos recém-nascidos, é salva do pecado e da morte. Wij zijn kinderen van God. Ja, dat zijn wij. Somos filhos de Deus, sim, isso que nós somos. Blijkbaar erkennen wij deze volheid van God in ons nog niet. Aparentemente ainda não reconhecemos essa plenitude de Deus em nós. Vandaar moet Paulus bidden daarvoor. Por isso que Paulo está orando por isso. De psalmist heeft een groot verlangen om de wonderen uit de wet van God te zien en bidt voor open ogen. O salmista também tem grande desejo de ver as maravilhas da lei de Deus e ora por olhos abertos. In Psalm 119, vers 18.
em Salmo 119, verso 18. Ja. Open mijn ogen, zodat ik de wonderen uit uw wet kan zien. Desvenda os meus olhos para que eu contemple as maravilhas da tua lei. Onze ogen kunnen dus nog gesloten zijn, Então, os nossos olhos ainda podem estar fechados of gedeeltelijk gesloten zijn. ou parcialmente fechados. God wil zo graag onze ogen openen. Deus, ele quer abrir os nossos olhos. De vader wil dat zijn kinderen volwassen worden. Deus, o Pai, ele quer que os seus filhos se tornem maduros. Hij wil ons inzicht geven, kennis over zichzelf. Ele quer nos dar discernimento, o conhecimento sobre ele mesmo, Over zijn wezen en zijn plan. sobre a sua essência, o seu plano. Hij wil ons zijn geheimen onthullen. Ele quer nos revelar os seus segredos. Kijk eens maar in 1 Korinther 2, vers 9 en 10. Isso a gente encontra em 1 Coríntios 2, de 9 a 10. Maar zoals geschreven staat, wat geen oog heeft gezien en geen oor heeft gehoord en in geen mensenhart is opgekomen, wat God heeft bereid voor hem die hem lief hebben. Mas como está escrito, o que nenhum olho viu, nem um ouvido ouviu, e nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Maar God heeft het ons geopenbaard door de geest, want de geest doorzoekt alles, zelfs de diepten van God. Mas Deus não-lo revelou pelo Espírito, porque o Espírito a todas as coisas prescruta, até mesmo as profundezas de Deus. Ja. We hebben gelezen die hem lief hebben. Então aqui nós lemos aqueles que o amam. In liefderelatie wil en kan hij ons zijn geheimen onthullen. E nesse relacionamento de amor, ele pode nos revelar os seus segredos. En door zijn geest kunnen wij zelfs de diepten van God doorgronden. E pelo seu Espírito nós podemos até prescrutar toda a grandeza de Deus. Ja, wat geen oog heeft gezien en geen oor heeft gehoord. Então, o que nenhum olho viu e nenhum ouvido ouviu. En Jezus zegt ook zelf, en hij heeft het toch beloofd in Johannes 16, vers 13. Em João 16, versículo 13, Jesus prometeu: Maar wanneer die de geest der waarheid gekomen is, zal hij u in de hele waarheid leiden, want hij zal niet uit zichzelf spreken, maar wat hij hoort, zal hij spreken, en wat komen gaat, zal hij u verkondigen. Quando vier, porém, o Espírito da verdade, ele vos guiará a toda a verdade, porque não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará as coisas que hão de vir. God zelf, dus zijn geest, wil dat we steeds meer diepgaand inzicht krijgen in de hele waarheid. Isso aqui é uma prova de que o próprio Espírito de Deus quer que nós tenhamos uma compreensão cada vez mais profunda de toda a verdade. Wij hoeven dit dus niet uit eigen intelligentie en opleiding met alle kracht te proberen de aard van God te doorgronden. Então nós não precisamos usar toda a nossa inteligência e educação para tentar compreender a essência de Deus. Het is zijn geest die dat kan. É o seu espírito que pode fazer isso. Dus het is dus duidelijk, we hebben vertrouwen en toewijding aan de geest nodig. Então isso nos deixa uma coisa bem clara, que nós precisamos de confiança e dedicação a esse espírito. We kunnen bidden zoals ik heel vaak ook gebeden heb. Heer, geef mij begrip. Ik begrijp dit niet.
muitas vezes eu orei, Senhor, me dá compreensão, eu não entendo tudo isso. Heer, geef mij inzicht. Waarom denkt u zo? Waarom handelt u zo? Senhor, me dá discernimento, por que que o Senhor pensa assim? Por que que o Senhor age assim? Voor een vader is het een groot genoegen als zijn kinderen zulke vragen stellen. E para um pai é uma grande alegria quando seus filhos vêm e lhe fazem essas perguntas. En dan moeten we toch nog vaststellen dat we niet alles in één keer kunnen begrijpen. E aí, assim mesmo, nós temos que entender que não podemos compreender tudo de uma vez. In Johannes 16, Vers 12 zegt Jezus: E no versículo 12 aqui, Jesus fala: Ik heb jullie nog veel te zeggen, maar jullie kunnen het nu nog niet verdragen. ainda tenho tanta coisa para falar para vocês, mas vocês não podem suportar. Dus we mogen nog groeien en rijpen. Então, nós só podemos continuar crescendo e amadurecendo. En als volwassenen begrijpen we dan gewoon meer. E como adultos, nós vamos passar a compreender muito mais. Geestelijk volwassen worden. Amadurecer na fé, espiritualmente. Als heel mens. Uma pessoa completa diante de Deus. Het gaat niet alleen om het zien. Não se trata apenas de enxergar, Het gaat veel meer om verandering van ons mens zijn. mas se trata muito mais de uma mudança da nossa personalidade, da nossa humanidade. Wij zijn mensen, natuurlijke mensen. Nós somos humanos, somos seres naturais. Wij mogen groeien, leren en rijpen om als natuurlijke mensen goed te kunnen functioneren. E nós crescemos aqui e aprendemos aqui, amadurecemos para funcionar bem como um ser humano natural. En dat was Gods bedoeling ook met Adam geweest. E essa também era a intenção que Deus tinha com Adão. Hij kreeg de opdracht voor de aarde. Ele recebeu a missão para cuidar da terra. Deze te bewaren, te bewerken en te beheersen. Ele tinha que preservá-la, cultivá-la e dominá-la. En dan moest hij nog de dieren namen geven. Ele ainda tinha que dar o nome aos animais. Maar hoe zat het met de hemel? E agora, como era o céu? De mens van God moest ook de geestelijke wereld bewaren en daar heersen. O homem também deveria preservar o mundo espiritual e governar lá. Maar de zonde heeft dit ontwikkelingsproces gestopt. Mas o pecado ele interrompe esse processo, esse desenvolvimento. Daarom spreekt Paulus over een eerste en een tweede Adam in 1 Korinther 15. Por isso que em 1 Coríntios, no capítulo 15, Paulo fala do primeiro e do segundo Adão. Christus wordt dan de laatste Adam genoemd. Cristo aqui é chamado de segundo Adão, o último Adão. In 1 Korinther 15, vers 45 lees ik. No versículo 45 nós lemos: Zo staat er ook geschreven, de eerste mens, Adam, werd een levende ziel. De laatste Adam, een levendgevende geest. o primeiro homem Adão foi feito alma vivente. O último Adão, porém, é espírito vivificante. We zien hier een overgang van ziel naar geest. Nós vemos aqui então uma transição da alma para o espírito. En het is ook zo. De mens verandert van een natuurlijke wezen in een geestelijk wezen. E a transformação que nós falamos é que o homem passa de ser um ser natural para ser um ser espiritual. Sorry. In 1 Korinther 15, 46, de volgende vers, kunnen we dan lezen.
O próximo versículo está escrito isso aqui. Maar het geestelijke komt niet eerst, maar het natuurlijke, daarna het geestelijke. Não é primeiro o espiritual e sim o natural. Depois o espiritual. Dus wij doorlopen een transformatie, een metamorfose. Então nós somos transformados, o que nós chamamos de metamorfose. Oké, Uhum. ben je hier? Ja? Oké. Wij worden veranderd in 2 Korinther 3, vers 18. Nós somos transformados em 2 Coríntios 3,18. Maar wij allen aanschouwen met onbedekt gezicht de heerlijkheid van de Heer en worden zo veranderd naar hetzelfde beeld, van heerlijkheid tot heerlijkheid, zoals dat door de Heer, de Geest, gebeurt. E todos nós somos de rosto desvendado, contemplando como por espelho a glória do Senhor. Somos transformados em glória, na sua própria imagem, como pelo Senhor o Espírito. Wunderbar, wat God Geest met ons wil doen. É um milagre o que o Espírito de Deus quer fazer conosco. Het deksel van het hart moet echter weg. O que precisa ser retirado é o véu do coração. Dat hebben we in de versen 16 en 17 daarvoor. Aqui no verso 16 e 17. Maar wanneer het zich tot de Heer wendt, het gaat hier om het hart, wordt het deksel weggenomen. De Heer is de Geest. En waar de Geest van de Heer is, daar is vrijheid. Quando, porém, algum deles se converte ao Senhor, o véu lhe é retirado, está falando do coração. Ora, o Senhor é o Espírito, e onde está o Espírito do Senhor, aí há liberdade. En dat is onze aller probleem, dat we een deksel op ons hart hebben liggen. O nosso problema é que nós temos um véu no coração. En in de context gaat het erom dat men het Oude Testament niet kan begrijpen als er een deken op het hart blijft liggen. E no contexto trata de não ser possível compreendermos o Antigo Testamento se permanecer uma cobertura sobre o coração. En dit deken verhindert dat men de geestelijke processen kan E essa, erkennen. essa cobertura não permite que as pessoas reconheçam o processo espiritual. Het Oude Testament wordt alleen op natuurlijke wijze gelezen. O Antigo Testamento é lido apenas de forma natural. Israël wordt alleen op natuurlijke wijze gelezen. Israel só é entendido de forma natural. En de komst van Jezus wordt alleen op natuurlijke wijze beschouwd. A vinda de Jesus é vista apenas de forma natural. We hebben nu weer kerst en dan zien we weer de baby in de krib liggen. Nós agora vamos ver no Natal aquele bebezinho deitado na manjedoura. En de dood van Jezus wordt alleen op natuurlijke wijze beschouwd. E também a morte de Jesus só é entendida de forma natural. Mensen zien alleen het lijden aan het kruis. As pessoas só enxergam o sofrimento da cruz. Maar wat gebeurt er bij deze centrale gebeurtenissen in de heilsgeschiedenis, Mas in de hemelen? o que está acontecendo com isso tudo que eu falei na história, na salvação, no reino celestial? En zien we Jezus als baby in de krippe en vieren we dat alleen maar op romantische wijze? Nós vamos ver um nenenzinho na manjedoura e vamos celebrar isso de uma forma romântica. En zien we Jezus aan het kruis alleen als een lijdende? Nós vamos ver Jesus na cruz apenas como um sofredor. Of herkennen wij in de geestelijke wereld de betekenissen en gebeurtenissen rond deze centrale gebeurtenissen? Nós vamos reconhecer no mundo espiritual o significado e acontecimentos em torno desses eventos. Bij zijn geboorte werd Jezus aangekondigd als redder. No seu nascimento, Jesus foi anunciado como sendo o Salvador. Vraag de mensen dan bij kerst of ze dat wel hebben gezien. É isso que nós temos que perguntar às pessoas se elas enxergaram isso.
En aan het kruis heeft Jezus alle machten en demonen overwonnen. E Zien we dat ook? na cruz, Jesus venceu todos os poderes e demônios. Será que nós enxergamos isso? Paulus is dat duidelijk in Colossensen 2, vers 14 en 15. Em Colossenses 2, 14 e 15, Paulo ele fala claro sobre isso. Hij heeft de schuldbrief tegen ons, die in verordeningen tegen ons was, uitgewist. En ook uit ons midden weggenomen door hem aan het kruis te nagelen. Hij heeft de machten en krachten volledig ontwapend en ze publiek tentoongesteld. In hem heeft hij de overwinning op hen behaald. Tendo cancelado o escrito de dívida que era contra nós e que constava em ordenanças, o qual nos era prejudicial, removeu inteiramente, encravando-o na cruz e despojando os principados e as potestades, publicamente os expôs ao desprezo, triunfando deles na cruz. We kunnen deze onzichtbare gebeurtenissen alleen herkennen als we ogen van het hart hebben. Ogen voor de geestelijke wereld. Nós só podemos reconhecer de fato esses acontecimentos invisíveis se nós tivermos os olhos no coração, olhos para o mundo espiritual. Anders blijft het zinloze lijden zonder doel. Caso contrário, continua a ser um sofrimento de Jesus sem sentido e sem objetivo. Ja. Het doel van het lijden was in ieder geval bekend bij Jezus. O sentido do sofrimento era conhecido pelo menos por Jesus. Hij vocht en overwon de machten en krachten. Para ele venceu os poderes, as potestades. Dan moeten wij ook Psalm 22 profetisch lezen in vers 12 tot 14. Om de beurt, oké? Jij leest een vers en ik lees een andere. Okay. 22, versículo 12 a 14. Wees niet ver van mij, want de nood is nabij. 22, 12. Ja. Não se distancieis de mim, porque a tribulação está próxima e não há quem me acuda. Want er is geen helper. Porque não tem quem me acuda. Veel dieren hebben mij omsingeld. Sterke dieren van Basan hebben mij omringd. Muitos touros me cercam, fortes touros de Bazã me rodeiam. Zij hebben hun muil tegen mij opengesperd als een leeuw, zeurend en brullend. Contra mim abre a boca como faz o leão que despedaça e ruge. Ja, dat is de geestelijke wereld. Esse é o mundo espiritual da cruz. Ja. Met natuurlijke ogen en in verfilmingen van het kruisverhaal zullen we deze geestelijke dimensie niet zien. Com olhos naturais e nas filmagens da crucificação, nos filmes, você não vai ver essa dimensão espiritual. Of heb je daar ergens een stier gezien of een leeuw? Ou você viu nesses filmes na cruz um leão e um touro? Wij kunnen onze geestelijke ogen openen, dan zien we wat Jezus werkelijk doormaakt. Nós devemos abrir nossos olhos espirituais para ver o que Jesus realmente passou. Ja. Dus, ik heb nu gesproken dat de Heer wil dat wij gaan zien. Eu falei com vocês que agora Deus quer que vocês passem a enxergar. En Paulus bidt speciaal daarvoor. Paulo, ele ora para isso. Dat we de heerlijkheid kunnen zien. Para que possamos ver a glória. Dat we de komst van Jezus kunnen zien, wat de echte bedoeling is. Que a gente possa ver o retorno de Jesus, qual é o verdadeiro significado disso. En dat we het lijden van Jezus kunnen zien, wat de echte bedoeling van het lijden is. E que nós possamos assim ver o sofrimento de Jesus e entender o verdadeiro significado, o sentido desse sofrimento. Als we zien wat daar in de hemelen gebeurt. Se você enxergar o que aconteceu no reino dos céus. En dus wij kunnen ook bidden om Heilige Geest. Então nós podemos orar pedindo o Espírito Santo.
dat de Heilige Geest kan ons daarin leiden. que o Espírito Santo possa nos guiar nessas coisas. Wij mogen ook vragen stellen aan onze Vader, hoe is dat? E você também pode ir a Deus Pai com as suas perguntas, perguntando o que significa isso. En we kunnen ons ook met elkaar helpen door te komen in de inzichten. E nós podemos nos ajudar uns aos outros para dar o entendimento dessas coisas. Waarom vind ik dat zo helemaal belangrijk? Por que isso é tão importante? Als het niet lukt in de geestelijke wereld te zien, dan spelen we in kerkjes hier op aarde. Se você não enxergar o reino dos céus, o reino espiritual, você está apenas brincando de igrejinha aqui na terra. Dan is de gemeente ook alleen een ding hier op de aarde. Então a igreja só vai ser algo terreno. En we zien niet wat de gemeente betekent in de geestelijke wereld. E você não vai entender nunca o que significa a igreja no mundo espiritual. Dus we moeten ogen krijgen om te zien wat heeft de Heer in zijn plan met de gemeente in de geestelijke wereld. Então nós temos que adquirir olhos para entender o que Deus quer, o seu plano no mundo natural. Bijvoorbeeld dat hij daar bouwt een nieuwe stad, een nieuwe Jeruzalem in de hemelen. Dat is zijn gemeente, dat zijn wij. E essa questão de que ele constrói uma nova Jerusalém, a sua cidade, no reino dos céus, isso são as pessoas, somos nós. Zien we dat? Você enxerga isso? Je meer wij dat zien, umso meer vreugde krijg ik in de plan van God. Quanto mais você enxergar, mais alegria você vai ter no plano de Deus. Het is zo belangrijk om de ogen te openen. É muito importante que você abra os seus olhos En dat de deken van de harten moeten verdwijnen. e que o véu do coração tem que sumir. En dan kunnen we echt zien en ook lezen wat het Oude Testament betreft. Então você vai entender e ler o Antigo Testamento, o que realmente significa. Oké, mensen, ga mee in deze ontwikkeling. Então, pessoas, eu quero convidar vocês para continuar crescendo e desenvolver. In deze verandering, in deze metamorfose. E você vai experimentar essa metamorfose, essa transformação. Dan worden we geestelijke mensen, inderdaad. Você vai ser um homem e uma mulher espiritual. En niet alleen op papier, E você não vai ser apenas isso no papel, maar met onze hele mens zijn hier op aarde. mas com toda a nossa pessoa aqui nessa terra. Zo was Christus ook een geestelijke mens volop hier op aarde. Por isso que também Jesus Cristo foi um homem espiritual na sua totalidade, plenitude, aqui na terra. En wij volgen hem. E nós seguimos ele. Amen. Amém? Paulo, muito obrigado. Dankjewel. Graag. Ja. Se Graag. tiver... Als er nog vragen komen over, zeg het maar. Ik ben Oh, nog hier. vocês podem fazer perguntas aí, envie para o pastor Natanael e ele vai tratar comigo. Nós queremos agradecer você, we willen jou bedanken voor jouw hulp heel dit jaar, pela sua ajuda nesse ano todo e também por nos esclarecer tantas coisas, ook om ons duidelijk antwoord te geven over een heleboel dingen. Queremos desejar a vocês a bênção de Deus nesse final de ano. We willen ook de zegen van God op jullie uitspreken voor dit eind van dit jaar. Ja. En voor het nieuwe jaar. E para o ano novo, claro. Ja. Uhum. Wil je voor ons bidden? Ja, graag. Ele vai orar por nós. Herr Jesus, ich will bitten voor deze mensen zoals Paulus bidt voor zijn gemeente. Pai, eu quero orar por essas pessoas, como o Paulo também ora pela sua igreja. Dat deze broeders en zusters nog meer gaan zien. Que esses irmãos e irmãs possam enxergar cada vez mais. Dat de ogen open gaan voor de geestelijke werkelijkheid. Que os olhos espirituais possam ser abertos. Voor het echte wezen van Jezus en van God. Para enxergar o ser e de Deus na sua verdade. En voor de gemeente en de roeping van de gemeente. E também para a igreja e o chamado que o Senhor deu à igreja. Het is zo belangrijk dat wij dat zien en met elkaar kunnen zien. Isso é tão importante para que a gente possa enxergar juntos essas coisas. En daarin ook merken dat we een verbinding hebben van lid tot lid in een lichaam. E isso seja
a característica de membro e membro nesse corpo tão grande. En nu speciaal ook voor Keers dat wij niet blijven hangen in de griep, maar in de boodschap die over Jezus komst is uitgesproken. E nós oramos por esse Natal, que nós não ficamos agarrados na manjedoura, mas possamos ver no mundo espiritual o significado verdadeiro do nascimento de Jesus. En dat we daardoor gegrepen zijn en niet alleen door vele lichteren en kaarsen. E que a gente não seja apenas pegos pelas iluminações de vela ou pelas luzes por aí. Ja. Jezus, jij bent hier. Ik heb alle lof en eer voor u, Jezus, dat je onze redder bent geworden en dat we kunnen u volgen op de weg door alle hemelen doorheen. Jesus só está aqui e eu tenho toda a honra e glória e louvor pela sua disposição de nos levar nesse caminho dos céus junto contigo. Amen. Amém. Paulo, bedankt en groetjes aan Carola. Obrigado e dê a saudação a Carola en aan al je kleinkinderen en je eigen kinderen ook. E a todos os seus Ja, netos natuurlijk. e seus filhos. Oké. Gezegende kerst. Volgende woensdag en donderdag heb ik nu op de christelijke school ben ik mee bezig voor de preken en de kerstdiensten. Dat zijn 8 diensten naast elkaar. 4 per dag. Toda quinta e sexta agora, não, toda quarta e quinta agora eu tenho as mensagens na escola onde eu trabalho com os pais e são 8 cultos, 8 mensagens, pregações, um atrás do outro. Dus je hebt 8 keer de mogelijkheid om een preek door te geven. São 8 oportunidades para levar a mensagem. En wij verwachten ongeveer 2000 mensen in totaal. E aí a quantidade de pessoas que vai ser alcançado é de 2.000 pessoas. Die daar langskomen vanwege de kinderen, de ouderen en de oma's, de opa's enzovoort. Esses são os pais, os avós, os parentes das crianças que estudam. En we denken dat ongeveer 80% nog nooit hebben het evangelie gehoord. Hoeveel? 80%. 80% das pessoas não ouviu nunca falar do Evangelho de Jesus. En ik hoop dat de Heer de deur van de harten opent voor deze nieuwe mensen. E a minha oração é para que Deus possa abrir a porta do coração dessas pessoas. En dat ze op weg komen om naar Jezus echt te zoeken en Que hem eles te achem vinden. o caminho para Jesus. Uau. Oké, kun je daarvoor bidden? Ja. Nossa igreja vai orar por vocês. Kan ik Oké. nog een gezegde er nog bijvoegen? Ja, natuurlijk. Kom op. Ich habe in der Basiskurses nu, die loopt nu sinds 2024. Eu estou dando um curso básico desde 2024. Daar is een jonge vrouw die komt vanuit Indonesië. É uma mulher que vem da Indonésia. En zij is daar opgegroeid in de Hindoeïsme. E ela cresceu no meio do hinduísmo. Haar vader is een priester van Hindoeïsme. O pai dela é um sacerdote do hinduísmo. En hij leeft in polygamie. E ele vive em poligamia. Dat is natuurlijk Hindoeïsme. Isso é o hinduísmo. En deze jonge meisje is daar opgegroeid. E essa mulher, ela cresceu naquele lugar. Tussen alle geesten en profeten enzovoort. Gedachten, leren. No meio de todos aqueles pensamentos, aquela religiosidade, aqueles profetas, tudo aquilo. Dan was ze in diepte nood gekomen. E ela chegou ao ponto de uma necessidade. En zij heeft zich nog meer verdiept in yoga, meditatie enzovoort. Ela se aprofundou naquele yoga e meditação. Maar niets heeft haar geholpen. E nada pôde ajudá-la. Dan kwam ze naar een college, maar zij wist niet dat het een christelijke college is. Ela veio para nossa escola sem saber que era uma escola cristã. En er was een vrouw die heeft zij begeleid, een christenen. E tinha uma mulher que acompanhou ela era crente.
6 Jahre lang, 6 anos trabalhou na vida dessa mulher, Tag en Nacht. dia e noite. En deze vrouw heeft haar geholpen om het hart te openen om Jezus te ontvangen. E essa mulher ajudou aquela que era da Indonésia a abrir o coração para Jesus. En sinds deze dag verandert zij steeds meer en meer. E a partir daquele momento ela está sendo transformada. En nu leeft ze hier bij ons in Duitsland en gaat ook in mijn basiscursus. Ela mora aqui na Alemanha agora e ela está participando do nosso curso básico da fé. En zij heeft ons verteld dat het hele mindset is over de borden geweest. O quê? Moet veranderen. De mindset van haar leven, de Ah, gedachtenwereld. ela testemunhou que toda a forma de pensar dela até agora tinha que ser transformada. Een totale verandering van de denkwereld. É uma mudança completa de pensamento In de geestenwereld. no mundo espiritual. En dan nog in de opvoeding van haar vader te leven, die een priester is van deze hindoeïsme. Ela que tinha sido criada por um sacerdote do hinduísmo. En zij zegt, we moeten bieden dat mensen niet worden afgehouden van de vijand om het evangelie te zien. A oração dela agora é que as pessoas não sejam impedidas de enxergar o fato do evangelho. Dus ik wil dat gewoon noemen om te laten zien hoe Jezus sterker is als iedere macht en religie of godsdienst. Isso eu estou contando para mostrar para vocês como é forte o nome do Senhor Jesus. Jesus é mais forte do que qualquer religião ou qualquer espírito maligno. En er waren ook christenen geweest die hebben geprobeerd haar te beïnvloeden, maar dat was helemaal kwaad. Zij waren boos, zij hebben foute dingen gedaan. Também na vida dessa própria mulher, já tiveram cristãos anteriores que agiram e falaram coisas totalmente fora. Vandaar was ze ook afgesloten en wilde niet horen van het evangelie. Por isso que antes ela não queria ouvir e ela, vamos dizer, ela se afastava do evangelho. Dus christenen kunnen ook de hemelen dichtslaan voor andere mensen. Veja só que também os cristãos podem fechar o reino dos céus para outras pessoas. Maar een andere christenvrouw die heeft haar geholpen daarin. Por isso que veio uma mulher com toda tranquilidade e ajudou a entender a verdade. En Jezus heeft ze gered. E Jesus salvou essa mulher. Dat is een getuigenis voor hem. Ter eer. Amen. Esse é o testemunho para ele, a ele toda a glória. Amém. Uau! Oké. Ja. Grazie. Ja. Muito obrigado, Paulo. Oké. Amigos, que Deus abençoe a vida de vocês. Fiquem firmes no Senhor. Se você não entendeu, me procura. Nós estamos sempre para responder as perguntas que vocês têm. Que Deus abençoe vocês e uma boa noite. Até mais. Tchau. Ciao.